Nee, maar ik ga met mijn moeder met de hond uitlaten. En ik kom niet meer terug. Nou, misschien wel als ik mijn moeder overtuig. Maar dan moet ik nu gaan. Zet een rainbow look wel voor meneer. Wacht, kan hij een beetje naar voren zodat ik ertussen kan? Oh, ik kan er al tussen. Wacht, hier zijn mijn dingen. One eternity later. Deze. Wacht, nee, die neem ik. Oké, bye bye Curly.